Dames en heren, hartelijk welkom bij Koken met Roelie, de kookshow van YouTube. Gemaakt door iemand die niet echt kan koken. Maar daarom is mijn garantie ook, als ik het kan, dan kunnen jullie het ook. En vandaag ben ik met grote vriend van de show, want jij kijkt het. Ja, natuurlijk. Jij zei laatst... Goed verhaal. Ik vind eigenlijk alles wat je maakt vind je lekker, behalve dat laatste. Ja, dat courgette, dat vind ik helemaal niks. Nee. Ik heb niet zo op alleen maar groenten. Er moet ook een klein beetje vlees bij zitten. Hey, dames en heren, ik ben hier met Wouter Burger, 20-jarig toptalent van Feyenoord. Jij hebt Excelsior bij Sparta uitgeleend, een jeugd van Feyenoord, je bent de Rotterdammer. Ja, dat klopt. Lekker man. Zeker weten, dus ik heb wel trek al. Dus, heb je trek? Je hebt net de oefenwedstrijd gespeeld. Ja, zeker. Hey, transferperikelen, gaan we niet over hebben. Nou, wij gaan een voedzame, vol met proteïne, heerlijke maaltijd op tafel zetten. En ik heb gekozen voor, en het is echt Valking cliché, sorry daarvoor. Burger. Ik had niks anders verwacht, natuurlijk. We gaan lekkere kipburger maken met courgette erin, groente erin, lekker veel knoflook, knoflooksausie. Want we hoeven niet te zoenen vanavond. Ik zou wel willen, maar Wouter wil niet met mij zoenen. Nee, helaas. Ook niet als je echt heel veel... Nee, ik sla vanavond even open. Een blauw duimpje zou top zijn. Vergeet niet om te abonneren als je dat nog niet hebt gedaan. En heb jij nou heel veel clout? En denk je, wauw, ik wil ook koken met Roelie. Ik heb Wouter trouwens gevraagd, dat is niet andersom. Maar de sollicitaties, ze staan open, de DM'tjes. Ze zijn altijd welkom. Ja. Ik ben heel onbeleefd, wil je wat te drinken? Nee. Nee, jongen. Nee, ik heb, omdat jij topsporter bent, heb ik natuurlijk... Oh, ik heb een kleertje. Lekker pilsjes aan. Despootje, Koen. Lekker. Dan zijn we een sporter. Mag jij een despo? Nee. Heb je gezien het? Cappy. Laatste half uurtje. Is toch mooi. Was je aanvoerder? Ja, laatste half uurtje. Dus ik kan gewoon in mijn titel zetten. Dank u, dank u. Aanvoerder van Feyenoord. Stap 1. En als je de video's kijkt... Handen wassen. Handen wassen. Ja. Bam, mensen. We hebben hem. Ja, ja. We hebben hem. Ja, je mag je handen. Ik heb goed geheugen, dus ik heb goed opgelet. Heb je goed geheugen, ja? Ja. Dat zou je niet zeggen. Nee. Ja. Heel veel mensen zeggen altijd op het eerste oog, zou ik niet denken dat je zo slim bent. Dat zegt ze. Jij komt hier wel eens voetbal kijken en dat komt omdat je Mattie en Koen van Feyenoord, TV. Ja, Koen eigenlijk altijd een beetje contact gehouden. Ja, maar Koen is ook zo'n sympathieke jongen. Ja, een klein eitje op zijn kop geslagen naar mij. Ja, schept toch een band. De basis van de burger is het kip gehakt, maar daarheen doen wij zucchini. En dat is eigenlijk gewoon courgette. Ja, lekker. En die rapsen wij. En dat mag jij doen. Ik mag rapsen. Ik ga jou geen knoflook laten snijden, want dan staan je profvoetballer vingertjes, die kunnen er niet aan. Nee, dat ben ik mee. Dus laat mij maar lekker rapsen. Wat we gaan doen, courgette, dat is, daar zit best wel wat vocht in. En voor die burger willen we eigenlijk zoveel mogelijk vocht eruit hebben. Ja. En daarom raps je hem. En dan kan je daarna ook met een keukenpapiertje wat aandrukken. Maar we leggen nu ook een keukenpapiertje onder, want op het moment dat jij het dan rapst en het valt daarop, dan komt er al wat vocht uit. Ja, nee, duidelijk. Spannend moment wel. Gaat het in één keer goed? Oh, dat gaat hartstikke goed. Laat het stukje gewoon laten gaan, of? Ja, doe maar niet voordat Feyenoord me aanklaagt. Kijk, dit is wel een raps. Kijk, fantastisch. Nou, en zoals je merkt, somper. Somper? Zeg maar, somper. Als jij bij de skihut zou staan op een zaterdagavond, alles om je heen. Ja, ben ik nog nooit geweest op zaterdagavond. Moet wel heel gek lopen ook op zaterdagavond bij de skihut belanden, moet ik vertellen. Jongen, ik heb prima avonden gehad op zaterdagavond bij de skihut. Ik heb daarna wel mijn nummer uitgelekt in een Snapchat-filmpje van iemand, maar er wordt nog steeds door gebeld, maar voor de rest... Ja, maar je nummer veranderen is niet zo moeilijk. Ziet er lekker uit, hoor. Ja, nou, we zijn dus met vier man vandaag. Dus ik denk, ik neem... Lekker veel kip. Lekker veel kip. Lekker veel kip, lekker veel burger. Eet jij ook veel, of niet? Ja. Ja, ik heb ook gevoetbald, dus... Heb je gevoetbald? Ja. Vanavond? Ja, nou, we zijn nu, denk ik, 3 weken weer onderweg met Feyenoord. Dit was de tweede week. En dan 2 weken daarvoor ben ik alweer begonnen met voor jezelf trainen. Dan krijgen we ook de schema's van Feyenoord doorgestuurd om weer te gaan beginnen. Een soort van, je hebt vakantie, maar gaan we lekker aan het werk. Ja, een uurtje op een dag is niks, weet je wel. Ja, voor sommige mensen is dat soms vervelend, maar voor mij is dat niet zo irritant. Alleen als je op vakantie bent, wil je gewoon echt even niks horen, zeg maar. Nee, tuurlijk. Genieten van je vakantie. Maar voor sommige jongens was het wel dat, terwijl ze op vakantie waren, dat ze wel eigenlijk ook al moesten gaan lopen. En dan pakken ze vaak een loopbandje of wat dan ook. De steen is nooit zo lekker om op hard te leggen. Nee, dat is voor de knietjes. Voor de knietjes, de achillesjes, enkeltjes. Ja, ik had dus profvoetballer kunnen worden, maar ik heb hele slechte knieën. Ja, nee, dat begrijp ik. Dat zei je ook voordat je een vriendin had tegen elk meisje in de club, toch? Nee. Oh. Ik was Zuidvogels, jongen. D3.
Ik wilde niet bij de selectie, want ik ging een keer bij de selectie. Ik mocht meedoen met de selectietraining. Toen was ik 14. En bij die selectietraining douchte iedereen, of de selectiewedstrijd, douchte iedereen met onderbroek aan. Ja, bij ons ook. Ja. Maar ik had dat niet. Ik had geen onderbroek mee, want ik wist altijd, ja, je gaat gewoon lekker douchen. Dus ik stond daar aan de afloop van de selectiewedstrijd, prima pot gespeeld. Stond ik daar, iedereen onderbroek aan. Ik denk, ja, hallo. Ik denk, ja, niks ervan, niks meer aan. Dus ik ging onderbroek uit en ga douchen. En niks meer van gehoord daarna. Nee. Je bent niet meer opgeroepen. Nee. Dat is wel doodziek. Voor hoeveel? Zou jij bij Ajax spelen? Ik heb dit wel eens aangegeven, ik zou daar gewoon niet naartoe gaan. En, 100 miljoen? Ja, jij hebt het volgens mij laatst over gehad, ja, toen ik hier voetbal aan het kijken was. Hey, ik zou als Feyenoord naar Ajax. Ben je de enige speler die voor alle drie de clubs in Rotterdam gevoetbald heeft? Nee, niet de enige. Voor mij waren er dus een zestal spelers die dat gedaan hadden. Dit is echt zo'n voetbalquizje, ding. Ja, dit. Ik zou het niet precies weten. Ik weet wel dat, hoe heet die gozer nou? Ja, in ieder geval, er was één iemand die dat ook had gedaan. Nederland volgens mij. We zijn er een stuk of vijf. Dus ja, maar ik denk nog niemand op zijn 20ste. Dus nu moet je eigenlijk een beetje zo. Daaronder is nog vochtig. Ja. Gaan we dat even wegzetten. Wat ook werkt voor de mensen thuis die de courgette droog willen maken. Feun. Feunen. Strijkijzer. Nee, het feun zou ik persoonlijk niet doen. Nee, ik ook niet. Je kan hem eventjes van tevoren snijden en dan gewoon laten liggen. Beetje zout eroverheen sprinkelen, zodat het vocht er een beetje uitgaat. En dan snijden. Of rap je hem. Vandaar dat ze met ijzer altijd zout strooien. Dat zei ik in die video. Klopt overigens niet. Dat zorgt er gewoon voor dat het vriespunt laag is. Je hebt het toch even terug. Of heb je de commentaar? Nee, ik krijg uiteraard commentaar. Ik krijg alleen maar commentaar. Mijn leven bestaat uit commentaar. Kan jij daar goed voor afsluiten als profvoetballer voor het commentaar? Commentaar? Ja? Ja, op dat leer je op een gegeven moment wel. Laat ik het zo zeggen. Aan het begin wil je alles zelf lezen en je wil alles zien. Vooral als het goed gaat. Dat mensen je goed vinden en zo. Dat vind je aan het begin heel tof. Tenminste, ik vond het aan het begin heel tof. Maar op een gegeven moment, zeker bij elke club, maar ook bij Feyenoord als het minder gaat, ja, dan krijg je heel kritiek en dat is logisch. Het is maar ja, hoe je daarmee omgaat en ja, soms aan het begin heb ik daar wel moeite mee gehad. Maar op een gegeven moment leer je wel gewoon van naar wie moet je luisteren en naar wie niet, snap je? Ja, nou, kritiek van de juiste mensen. Ik kan me heel goed voorstellen als je met een trainer zit en die trainer die zegt een aantal dingen en die geeft je opbouwende kritiek, dat je er dan echt mee aan de slag kan. Ja. Maar als iemand op FR12, zoals Koen bijvoorbeeld, als hij weer FR12 aan het haatzaaien is. Ja, hij is wel actief. Ik vind het echt actief op Everton, hè? Iedereen uitschelden. Nou, ik ben ook een beetje Feyenoord fan geworden. Ja, dat heb ik goed begrepen, ja. Dat is ook alleen maar goed. Maar dat komt ook vooral omdat, kijk, ik hou van Leiden. Ja. En Feyenoord is natuurlijk ook gewoon Leiden. Ja. Is dit nou nog steeds? Het is helemaal goed, is het zo. Ik dacht dat ik wel aardig bezig was. Ja, je was ook. Jongen, het is droog, man. Het is te droog. Glas water eroverheen. Dat was mijn despo trouwens. Zo. Ja, die moet je nooit te lang laten staan. Die is het koud het lekkerst. Kan ik helaas niet zeggen uit ervaring, maar dat zegt mijn vader altijd. Hey, wat wij hier hebben voor de mensen thuis. We hebben de courgette dus een beetje gedept. Paprikaatje gesneden, uitje gesneden. Ik heb nu 900 gram kip gehakt voor 4 mensen. Ik weet niet of het genoeg is, maar ik weet. Wouter die, ja. Moet veel proteïne hebben. Jij mag de kruiden toevoegen ook. Peper. Beetje peper, beetje zout. Komijn, opgevoed. Dit gebruik jij vaak, hè? Ja, jongen. Als je het ruikt, wat is het voordeel van komijn? Dat vraag ik me af. Dat het lekker is. Oké. Okay. Je zou met een camper naar Hongarije gaan. Hou je mond nou. Eruit gaan. Ah, flikker toch op, man. Maar het was wel gezellig. Was wel gezellig. Eerlijk, die stad is niet normaal mooi. Dat is een gruwelijke stad, toch? Of niet? Vond je niet mooi met die brug zo in het midden? De ene kant is toch Boeddha, de andere kant is toch Pest of zo? Ik weet niet. Nee, dat vind ik zeg verkeerd. Wat is de hoofdstad van Boeddhapest? Verkeerd. Dit moet geknipt worden. Heel veel mensen zeggen altijd op het eerste oog, zou ik niet denken dat je zo slim bent. Wat er is gebeurd, wij hebben het gehakt, hebben wij gekneed. Jij hebt het gehakt, gekneed, fantastisch gedaan. Daar zitten deze panko kruiden in, deze panko broodkruimels. En dat is wat ze ook gebruiken bij sushi. Het is iets lekkerder dan gewoon paneermeel. We hebben de kruiden aan toegevoegd, komijn, zout, peper en een eitje, lekker kneden. Doe niet te veel, want dan kan je het doseren. Als het dan niet goed is, dan gooi je er wat bij. Dus dat heb je fantastisch gedaan. En hier hebben wij nu, mooi, dat gehackt. Ja, dat en nu gaan, wij, nu gaan we burgertjes maken. De oven wordt voorverwarmd. Daar doen we straks de pita broodjes in. Niet te lang, gewoon 4 minuten, 200 graden. Daar praten we over. Beetje knapperig. Beetje knapperig. Niet te. Dat is wel lekker. Ja, maar niet moet te. Moet wel. Nee, want dan zit je shawarma tussen je toast te eten. Ja, precies. Zit twee crackers met shawarma. Al mensen goed crackers kunnen kopen. Terwijl we dat doen, maken wij ook de dressing. Want bij een goede burger in een pita broodje hoort knoflooksaus. Zo is het, knoflook. Nou, eigenlijk ook een beetje sambal. Een beetje sambal. Dat doen we er ook bij, maar wel alleen voor ons. Ja. En voor mijn vriendin. Niet voor Koen, want Koen houdt niet van sambal. En wel van mannen.
Oma! Voor het bakken van de burgers, recent ontdekt, avocadoolie. Klinkt lekker. Avocado, dat is een vrucht. En de olie zijn eigenlijk heel veel antioxidanten, vitamine E. Ja. En dat helpt heel erg tegen stress. Dus dat, dat hebben wij niet. Jij wel, jongen. Jij moet jezelf toch gewoon eventjes... Die band moet je houden. Oh ja. Die band moet je houden. Band moeten we houden. De burgers, die gaan we erin janken. Lekker sudderen, dan weet je, dat gebeurt goed. En ik pak ze op met een spatel, omdat ze dus anders uit elkaar gaan vallen. En wees vooral niet bang als je denkt op een gegeven moment, ja, die burger, de hoeveelheid is prima, maar is een beetje dik, dat kan. Druk hem even plat met de spatel. Is die ook sneller gaar? Dat is ook zo. Wij gaan ondertussen het volgende maken. Ik heb hier Griekse yoghurt. Griekse yoghurt zit wel wat vet in, maar je doet het heel klein beetje. Want sport ook veel. Sport ook veel. Vetten heb je ook wel een beetje nodig, dus dat is helemaal prima. Weet je hoe ik vaak saus maak? Hoe maak je saus? Met yoghurt, maar die is inderdaad beter, want die wat dikker is. Want hij is vaak te dun. Dus dan met normale yoghurt, dan gooi ik avocado in. Ja. Om het dikker te maken, zeg maar. En dan gewoon schep sambal erin, pesto of zo, wat je lekker vindt. Een soort guacamole fresh. Ja, dat gooi ik dan door mijn pasta heen. Ja, lekker. Nou, weet je wat mensen? Volg Wouter Burger op Instagram. De volgende keer dat hij dat kookt, dan doet hij even een vlogje. Ik heb het idee dat dit wel voldoende is. Dat zou zomaar kunnen. Half scherp. Dan... Je kan beter iets te veel hebben dan iets te weinig. Dus. In dit geval wel. Ja. In dit geval wel. Want anders moet je een nieuwe maken. Ja. En dan gaan we iets doen. Nou. Citroen. Leuk. Ja, over nagedacht. Wij gaan de citroen schil rapsen. Schil? De schil van de citroen. Oké. Omdat? Dat het lekker is. Okay. Deze lading is klaar. Kun jij die op het groene dienblad scoopen en dan had ze de nieuwe erin gooien? Dus dat gaan we zeker doen. Dan maak ik het sausie. We hebben de Griekse yoghurt, citroenschil, citroensap, een paar knoflookteentjes, wat olie. Smullen geblazen. Burgers, bijna klaar. Bijna klaar. Broodjes, bijna klaar. Hoort nog wel wat bij in dat broodje. Ja. Ook wat frissers. Daarvoor heb ik een komkommertje, een tomaatje en wat sla. Die kan je dan gewoon opdoen, dan lekker knoflook. Beetje sambal. Beetje sambal. Beetje sambal. De komkommer die wil je het liefst een beetje dun. Ja, je wil niet zo'n hele bek vol met komkommer hebben. Komkommer heb ik ook nog een mooi verhaal. Over komkommer heb jij een mooi verhaal. Hoe kun je een mooi verhaal over komkommer hebben? Nou, alsjeblieft. We hadden een keer toernooi in Turkije. Ja. Met Nederland zelf was dat in onder 15. Ja. We zaten in Turkije en dan hadden ze echt lekker eten. Maar niet per se gezond, maar wel echt lekker. Ja. Dus wat ik toen deed, je moest ook echt groenten opscheppen. Maar dan had je af en toe had je ook bij het eten had je kebab. Dunne, zeg maar. Ja, echt lekkere Turkse gerechten. Gewoon, ja. Het is echt super lekker. Wat ik dan deed... Als dit mijn bord was, dan had je zeg maar hier de tafel van de trainers, fysio's, dokters. En dan had ik zo'n hele berg van komkommers. En daarachter had ik bijvoorbeeld pizza, kebab. En dan had ik zo weer weggestapeld, dat was mooi. Ja. Altijd gelukkig als ik komkommers zie, dan moet je altijd daar terugdenken. 20 minutes later. Mijn camera aan. Ja. Oké. Zo, wat een groenteburger, joh. Dat is kip, jongen. Kippen. En er zit lekker al groente doorheen. Oh, lekker man. Vlieg. Oh, dat vliegt. Ja, saus. Ik zei tegen Wouter, schat jij maar in hoeveel saus we ongeveer nodig gaan hebben. Beter te veel dan... Ja, dat is waar. Zo is het maar net. Nou, jongen, Wouter, ik ben benieuwd. Dat is echt heel erg sappig, die kip. Echt lekker gewoon. Terwijl die courgette echt heel droog was. Ja, die was echt zo droog. Heel droog gedept. Ja, echt lekker, man. Dank jullie wel. Nou mooi, we hebben er 9. Negen burgers. 900 gram kip gehakt is dus 9 burgers. 100 gram, 1 burger. Wouter, ontzettend bedankt voor het... Ja, ik vond het gezellig. Voor het helpen koken. Ik heb een kleinigheidje voor je. Wat lief. Er zit niks in. Nee, het is van de galgal, maar het is alcoholvrij. Want jij drinkt geen alcohol, want je bent een topsporter natuurlijk. Zo is het. Is die echt alcoholvrij? Nee. Jammer. Ik weet niet of je ervan houdt van, Limoncello. Van een likeurtje. Maar dat is natuurlijk vanwege je aanstaande transfer naar Juventus. Ja. Was maar zo'n feest. De Wouter. Dankjewel jongen. Ja, hartstikke leuk. Fantastisch. Gezellig. En jouw gerecht komt nog op je Insta. Zeker weten. En we blijven kijken. Blijf op stoppen zijn vrienden op het abonneren. De groeten. Ja, mooi. Staat erop nog.